En voor ons als Nederlanders hier op die eilanden, ja, het is voor u misschien soms gewoon dat het zo mooi is hier. Voor ons is het elke keer weer een cadeautje om ervan te kunnen genieten. En met deze documentaire reeks kunnen veel meer mensen dat gaan zien. Maar ik denk ook erg belangrijk, omdat, en daar hadden de minister-president en ik het net ook al over, we weten natuurlijk dat klimaatverandering ons bedreigt, onze natuur bedreigt. En als de natuur wordt bedreigd, wordt ook de bescherming van Aruba bedreigd. Dus ik hoop ook dat deze documentaire en de film nog meer mensen aanzet tot nadenken over wat ze kunnen doen om eraan bij te dragen om die prachtige biodiversiteit te beschermen. Hele goede muziek er ook af en toe bij. Maar ik moet ook zeggen, complimenten voor de keuze voor de presentator van deze documentaire, die het prachtig vertelt. En ook erg populair is in Nederland en dat gaat zeker bijdragen aan heel veel kijkers hopelijk. Dus nogmaals van harte gefeliciteerd en dank dat we hier voor het eerst dit mochten zien. Geweldig.